ik ben Sarah van Max Groningen en vandaag laat ik jullie een prachtig appartement zien op de Grote Markt. Nou, we zijn dus hartje centrum, dus alle voorzieningen zoals een supermarkt of een sportschool is allemaal dichtbij. Het hoofdstation zit ongeveer op 10 minuutjes fietsen en het Zernike terrein zit ongeveer op 15 minuten fietsen. Gaan jullie mee? Dan laat ik jullie het appartement zien. De voordeur van het appartement. Er is ook een fietsenstalling, dus daar gaan we eerst even kijken. Nou, hier beneden kan je je fiets plaatsen, dus dat is ook fijn, zodat je niet op de Grote Markt zelf hoeft te zetten. Het appartement is op de eerste etage, dus daar gaan we nu heen. Etage. Het appartement bevindt zich aan de achterzijde van de Grote Markt, dus loop maar mee. Nou, als eerste hebben we de hal. Hier kun je je tas en je jas kwijt. Hier is ook de wc, maar die laat ik jullie zo even zien. We gaan namelijk eerst even een kijkje nemen in de keuken. Die bevindt zich hier. Als eerste hebben we een inductiekookplaat met 4 pitten. Een combi-oven hieronder. Hier hebben we de afzuiging en je hebt ook beschikking over een grote koelkast met een vriezer daaronder. Nou, zoals je ziet is er ook genoeg opbergruimte. En dan gaan we even door naar de rest van de woonkamer. Nou, hier heb je de zithoek, hier is dus plek voor een 2-persoonsbank. En hierachter heb je plek voor je eettafel. Nou, zoals je ziet zijn er ook grote raampartijen en het appartement beschikt over een gezamenlijk balkon. Dus daar gaan we ook even kijken. Met een schuifdeur kun je naar buiten. En dan gaan we nu een kijkje nemen in de slaapkamer. Nou, het is een ruime slaapkamer waar je genoeg plek hebt voor een 2-persoons bed. Je hebt toch een raampartij waar ramen die open kunnen. En als we iets omdraaien, heb je hier ook genoeg kastruimte. In de slaapkamer bevindt zich ook de badkamer, dus hier gaan we nu even kijken. Nou, de badkamer beschikt over een bad en een douche, dus je hebt dit allebei. Nou, hier is ook plek voor je wasmachine en hier is de wastafel. Gaan we nu even een kijkje nemen in de gang, want hier is het toilet. Nou, hier hebben we dus het toilet. Het is ook wel fijn dat het toilet los is van een badkamer. Als je gasten over hebt, dan hoeven ze niet naar de badkamer toe. Ik loop even terug naar de woonkamer om de video met jullie af te sluiten. Mocht jij geïnteresseerd zijn in dit leuke appartement op een prachtige locatie, laat dan vooral je reactie achter op de website. En misschien zie ik jou bij een van onze bezichtigingen.